Verontreste Heerenveen-supporters willen deze week duidelijkheid. Heerenveen en Drachten in strijd om promotie naar eerste klasse. En vierleppers balen van koude waar. Dit is de sport van maandag 10 juni. Goeien en welkom bij Poppenslag. Ik nog omtinken voor de racesport. We winnen op de Jouwer bij een groot motorspektakel. En we komen in de kunde met een jong autoracetalent. Dat is Marcel Kleefstra. Maar eerst de actualiteit. Voor Takam Vreed wil de oppositie bij Sportclub Heerenveen met het stichtingsbestuur om tafel. De oppositie, bestaande uit verontreste sponsors, supporters en personeel, wil een onafhankelijk onderzoek. Wat net dienen we terug één persoon, maar terug een commissie met meerdere neutrale leden. Boven dat moet de uitkomst wezen voordat de competitie weer uiteenzet. Er wordt net voetballen, maar toch binnen er op deze snijtemiddag meer dan 1000 Heerenveen supporters bij het Abelense stadion. Ze jouwen gehoor onder oproep om haar een Heeren te litten. Want door één ding is elke in het eens, het gaat met Heerenveen hielendal verkeerd. Beste mensen, als we even jullie aandacht mogen, dan kunnen we beginnen. Edward Jousma, voorzitter van de supportersgroep Nieuw-Noord, vertelt nog maar weer eens dat het vertrouwen in de clubleiding totaal verdwenen is. Binnen Nieuw-Noord en VNVN is geen enkel draagvlak meer voor deze directie en de Raad van Commissarissen. Het draagvlak is gedaald tot een absoluut nulpunt. En we zijn het spuugzat dat onze club tot aan het bot toe verdeeld is. Grote frustratie bij de oppositie is dat ze het gevoel hebben dat ze door de directie, de Raad van Commissarissen en door het stichtingsbestuur net serieus naam worden. Elke keer als ze om wat vreegje, krijgen ze 0 op het request. Eigenlijk, als je dit voor de zoveelste keer krijgt, dan komt het woord denigreren komt dan op een gegeven moment bij je op. En als je dat opzoekt op een gegeven moment, je gaat googlen, dan staat er denigrerend zo laten merken dat je iemand onbelangrijk en waardeloos vindt. Dat gevoel hadden wij zo langzamerhand. Lut Jacobi zit in de klachtencommissie. Die commissie vertegenwoordigt het personeel bij Heerenveen. Zij doren net ierpele kritiek te hebben, benauwd als men is voor ontslag. Bij de commissie ben je tussen een soort klachten binnenkwam oer angst op de werkvlier. Je zal maar de angst hebben dat jij de volgende bent die ontslagen wordt, omdat je met liefde voor de club wel af en toe een keer kritiek laat horen. En dat is denk ik dan het effect van een paar jaar deze lijn van directie en raad van commissarissen. Dat mensen gewoon eigenlijk in 2 kampen zijn verdeeld. Daar hebben we verder geen oordeel over. Maar zo kun je met een club niet werken. Dat mag duidelijk zijn. Op het moment dat je een mening ventileert die niet past binnen dat van het bestuur of van de directie, dan wordt je mond gezoerd. Een voorbeeld daarvan is Martin de Jong. De Jong is ouder en vreed tot de directie op non-actief zetten, omdat hij is die te klappen bij een supportersbijeenkomst dat het vertrouwen op zijn waard in de Heerenveen-directie. Ik ben de coördinator van de vrijwilligersorganisatie. En ik heb vrij bericht gekregen dat ik op non-actief stel ben door de club. En wat voor reden erbij, jong? Nou, dat ik deze met schaar onder zeg maar, de aanhangers die voor de club binnen. En dat ik in vertrouwen niet meer is. Ik denk dat dat de reden best is. Het standpunt van de oppositie is helder. Zij willen een onderzoek, toch een commissie, daar 3 neutrale mensen in zitten. En net zoals het stichtingsbestuur van de club wil, een onderzoek dat uitviet wordt, toch 1 man. Voor ons is het dus onacceptabel, dit duurt veel te lang, het is een vertragingstactiek en we zitten in het traject niet op een rijdende rechter te wachten, maar op snelle actie. Binnen een week wel met de stichtingsbestuur om de tafel. En binnen een week daarna op een gegeven moment, als zij losgaan, dan moet er een antwoord lezen. Dat is wat ons betreft een heel heldere zaak. Waarom? Omdat er zoveel dingen al boven elkaar binnen. Zoveel dingen al in wezen op papier staan. En mensen zeggen, ik wil mijn verhaal wel doen. Nou, dan moet je geen 4, 6, 8 weken voor nemen. Dat is tijd trekken en dat is net goed. Wat moet er wat je betreft in het onderzoek vooral onderzocht worden? En wat ben je voorwaarden daarvoor? Wat er onderzocht moet worden, dat zijn de dingen, waar is het nou misgegaan bij Heerenveen en waar ligt dat nu aan op een gegeven moment. En niet om mensen aan een paal te nagelen, maar die fout willen we niet nog een keer maken. En we willen gewoon weten op een gegeven moment hoe kunnen we het dan herstellen. Dus dat wordt onderzocht. En ik heb Robert Veenstra, oktober, november al waarschuwen, dit komt verkeerd. En de laatste wedstrijd in Utrecht, precies hetzelfde weer zijn. Klaas,
Het is al jaar goed hier. En schijn nog eens even wat je zit. En die mensen hem even kleppen voor de kop of... ja. Dit is Heerenveen ten voeten uit. Maar dit is dus Heerenveen. De Heerenveen is een club van al jaar. En daar kom je met precies 60 hier, staat het wie altijd. En dat willen wij. We willen nog een keer 60 hier en we willen verder. Het stiftingsbestuur had nou ontvreten tijd om akkoord te gaan met een nieuw onafhankelijk onderzoek. Komt dat onderzoek er net, dan volg je er acties. Wat die binnen, daar wil de oppositie hem net uitlitten. We het vervolgen, zullen we maar zeggen. We bleven op het Heerenveen, want daar is juist de promotiewedstrijd in de tweede klasse spelen tussen VV Heerenveen en Drachten. De laatste jaren giet het VV Heerenveen voor de win. De voetbalclub scoot elk seizoen een klasse omheen. Taak aan Drachten om daar dit jaar verhoring in te brengen. Onrust, spanning en onvrede juster bij het Abelense-stadion. Maar joggen we een kilometer verderop, dan is de stemming heel los. Op Sportparks Quatterwoord bij het Lietse Broeke, de VV Heerenveen, is de sfeer poerbest. Want daar is het wanden met een bijzonder avontuur. Voor het 4e seizoen op Riegen kan zij promoveren. De laatste 3 seizoenen waren ze kampioen en deze keer wordt het in Drachten strijden om promotie naar de eerste klasse. Feitse Leenburg is al nog een jaar vastzitten bij de club en kan hem echt nog wel orentijden herinneren. Toen ik begon als voorzitter, toen wien wij tweede klasse. En wij zijn zo langzamerhand dus toen degradeerd naar de 4e klasse. En heel voorzichtig aan weer bovenop kwam naar de tweede klasse. En nou joert dan misschien mogelijk zelfs naar de eerste klasse. Het zou een geweldige prestatie wezen van de ploeg van trainer Dick Schuurman. Aan het begin van het seizoen weer promoveren. Zien we nooit toch dat we hier nou nog ergens voor strijden zoeken. De man van Heerenveen Bim Bot motiveren en nemen ook voortdurend het initiatief in deze wedstrijd. Drachten is net heel volslijn en dat is ook wel te zien op het veld. Heerenveen is de ploeg die de druk naar voren tas zet en na 8 minuten voetballen is het Peter de Vries die van de Rone van de section heel mooi binnen zit. 1-0 voor Heerenveen. De eerste wedstrijd tussen Drachten en Heerenveen werd met 2-0 woen terug Heerenveen. En Drachten moet dus nou 4 keer scoren, willen ze een eindmaatje onder de dream van de ploeg van Dick Schuurman. Maar je verneemt aan alles dat Heerenveen ook dit seizoen succesvol afsluiten wil. We gaan naar de 28e minuut. Op een ei is het er jochts voor, Peter de Vries, die het gevaarlijk is. En dan volgt er een knap schot. Doelman Robert Evenhuis kan de bal in eerste instantie nog keren. Maar dan is het Jasper Brouwer die de 2-0 aantekenen liet. Het kan nou net meer misgaan voor de VV Heerenveen. En dat shot ik Jaap Jongediek, de oud-vastzitter van de supportersclub van Sportclub Heerenveen. Hij is Veen-fan en ik al jarenlang lid van de VV Heerenveen. Wij hebben natuurlijk altijd in de schaduw geleefd van de SC. En nu, de laatste 4 jaar hier het Hosanna. En gaan wij in ieder geval naar de eerste klas. En ik denk dat dat voor het voetbal op zich heel goed is. Dat we dichter bij de sportclub komen. Want wij zijn natuurlijk wel de moeder eigenlijk, hè? In de tweede helft wordt het feest hier en volslijn als Stefan Bollen maar dit scoort de 3-0 aantekenen lid. En dan is het alleen nog wachten op het eindsignaal van de scheidsrechter. En dan barst het feest los op het Heerenveen. Wat is het geheim van je? Het geheim is gewoon een soort willen, pleziermeisje en het werkje. En net een moeilijk dan. Ik bedoel, ik heb de groene kleer bij me, ik ben er voorbereid. En kun je hem deze lijn nou trots zetten? Want ik bedoel, wat kunnen wij daar een seizoen van je verwachten? Ja, ik denk dat wij wel een groep hebben om gewoon een stabiele middenmotor te worden. We zijn in de eerste klas. En er gaan een paar jongens vet. Maar de groep die bloedt wel verder bij elkaar. Ik heb verder niemand vet. Voorzitter Lokweensje. Ja, dankjewel. Geweldig.
Hartstikke blij mee. Een mooie overwinning met de boeven. Ja, er zit zelfs champagne bij. Ja, natuurlijk. Dat je eruit had, je had er erbij. Dus dat was helemaal mooi, toch? Ja, helemaal super. Soort succes in de eerste klasse. Ja, dankjewel. Maar dat gaat vast lukken. We gaan ervoor. Skieleneur Elma de Vries is sneun Nederlands kampioen op de marathon worden. De Vries wie oppermachtig in de wedstrijd. De oud-inwenster van de Houle hier in Jeroentje en dat is 800 meter vastsprongen op het hele veld. Een bijzondere oefening. Het is al voor de 8e keer dat de inwenster van Meppel Nederlands kampioen wordt. Ik had vrij snel een rondje en ja, dan weet je dat het klaar is. Waarom ging je zo vroeg? Ik had eigenlijk verwacht dat ik iets langer nodig zou hebben om het peloton te breken. En, dus ja, het verbaasde mij ook dat ik zo vroeg weg was. En daardoor was ik ook een beetje nerveus van, ja, is het niet te vroeg? Lisanne Buurman waard tweede, Carla Sielman tredde. En Crispijn Ariens, die in Wolvergeer wennet, waard bij de mooie nationaal kampioen. In 2012 wie hij ook al een keer de beste. Hij kwam nou solo oer de eindstreek. En judoka Miranda Wolfslag had sneun in Lissabon goud woen op een vrouwbekertoernooi. De 24-jarige louter judoka die dat in de klasse rond 52 kilogram. Wolfslag is een pupil van Edwin Steringa en Grietsen Bauma van Judo A7 van het Jereveen. Het is de eerste keer in de judoskiernis dat een Frieske judoka vrouwbekerwedstrijd wint. Wolfslag hoopt het nou dat ze onwiest wordt voor het wereldkampioenschap in augustus. En Yannick de Jong is de serie wedstrijden om de vrouwtitel op de lange baan goed begonnen. In Forza in Finland waard de gediekster motorcoureur Chris tredde. De Jong won 2 series, waard een keer tweede en 2 keer tredde. Op dat won er een van de hele finales. Dirk Fabriek en Theo Pijper hielden te min punten. Voor haar ziet het er na 4 series op. In Weensum wie sneunde zich de 4-lap-wedstrijd van het seizoen. Gewoon waar rijdt je de leppers, dan hield hij het beter in vorm, maar dat is dit hier oors. Wie de oroniërende Rijnspulbrekker no zwarge te kjeld voor ondermaatse prestaties. Maar temperaturen onder de 10 graden binnen topsprongen haast onmogelijk. Een vlagerige noordwester teistert de 4-lap-accommodage in Weensum. Het maakt de temperatuur nog kouder dan die in werkelijkheid is. En de leppers die hadden er de nodige moeite mee. Het is Thomas Helmholt die al lang blied is dat hij net hoeft te zwemmen. Want dat je 1 keer wie het west binnen, dan kun je het leppen die jongens haast wel vergeten. Het publiek had het dreig om warm te blijven. En wat ken Isbrand Galema? Dit is zijn eerste sprong en dat eigen net in zijn gek. 18,78 meter is een mooi begin van de wedstrijd. Het is verrekt koud nou steeds. Vooral als er een inlijst, maar ja, dan was ik net dan weer ze nou zet maar op 7. Dan moest ik wel wat wegen, want dan was weer het helemaal van die klote wedstrijden. En wat kent Bart Helmholt, de klassementsleider? Hij zit hier in zijn eerste sprong en dat jocht er heel aardig uit. Het is voor hem alleen nog spietig dat hij bijzonder vier uit koers gaat, maar krijgt binnen de sector, maar wel nog 19,46 meter. En dat is de leidende afstand ont Danta. Maar alle topklassers kennen daar oerhinnen. Wat doet Arne Galema? Nou, die wil in elk geval net een wie het pak helje. En daar slaagt het er hier bijzonder knap in. Hij komt droeg aan de andere kant. Maar ja, de sprong is vanzelfs wel wij. Maar het publiek kan in elk geval even de handen op een noordwaan. Junior Age Hulder, die zet in de voorronde de eerste afstanddel. 16,64 meter is voor Sindwaan een matige sprong. Nee, de verrassing die komt van Thijs Hiemstra van Snits. Die had een PR van Santje 16, dat staat al een PR hier. Maar dit bad in zijn finale sprong. Santje meter 63, een dik persoonlijk record. Ja, ik stond gewoon ontzettend stil, dat heb ik bijna nooit eerder gehad. Dus ja, ik kon ook zien dat ik heel erg stopte met klimmen een aantal keer. Ik hoorde ook helemaal niks. Blijkbaar is gezegd dat ik moest doorklimmen als een idioot. Daar heb ik helemaal niks van gehoord. Ik had gewoon mazzel vandaag. Dus ja, of het echt spectaculair is, het is misschien eenmalig, maar ik hoop het niet. Het wordt een beetje een lotterij met deze waarsomstandigheden. En dus krijg ik verrassende uitslagen. Helianne van der Wal uit Noordburgum
Want Nota nam het 1 keer op de heegste tree, maar pakt hier vol de dijtitel. Al is vierlepen met deze omstandigheden misschien net het leukste. Nee, eigenlijk ja. Het is natuurlijk, het liepen zelf is wel leuk, maar gewoon eromheen dat is net zo als het wezen moet. Het had, ja. Mooie waar is vol en afvalker. Bij de jongens staat er 1 man 4 bovenuit. Bobby Zwaagman van Drilst is superieur en wint hier met centimeter 53. Het publiek dat het toch nog een beetje warm houden kan. En de jeugd die haar op een oren wijze vermaakt, zorgen dan dat er in de finale in de topklasse geen verhoring komt in de winnende afstand. Bart Helmholt had wel dreiging in de stok, maar weet geen koers te houden. En kan Isbrand Galema dan de titel oernemen van Bart Helmholt? Nee, dat slag het net. Hij moet genoegen nemen met het zilver. En daarmee liet hij een grote kans op een dijtitel lezen. 1878 won Klaas Haastred zien jullie niet mooi, maar nu moest je makkelijk 90 meter springen kennen. En, ja. Nou, ik hoop op mooi waar en warmte van hem. Ach ja, ik hoop op 4 springen en dan zal het ik maar snieën, maar als ik 20 meter spring, dan vind ik het prima. En sneu komen de toppers in actie in Burgum. Daar is dan de eerste Friese Olympiade met de beste scootjesielers, keertsers en vierleppers. Op de Jouwer pakte de motorvereniging Flying Bootu dit hier grut uit met een motorspektakel. Zowel sneun als snijn konden de mensen haar een vergapje om ronkende machines. Jonke verskate demo's wie een drik iepen en kaas in een tal klassen, maar ik een tal Friezen onder de start. Jaren en Sjen vergonjo sneun en steun op industrieterrein de Waardvennen op de Jouwer. Het supermotorbarren is een combinatie van cross en diekrace. Maar er wie meer de Sjen. Zo winnen er demo's van alle racebonders, waaronder Kreitlers, Apria's uit de jaren 60. Een lust voor het eer van de echte motorleefhebber. En dan een wedstrijd meetellen voor het even NK in de Euroklasse met daarin Oege de Jong uit Steggeda als Jennerste Fries. Hij had nummer 161. De beelden van de helmcamera komen van Johnny Stobbe uit de Wilp. Zowel sneun als snijn binnen er 2 maasjes verrieden, waaruit het klassement opmaken wordt. Oege de Jong stiert in de middenmoot van het klassement. In de eerste maas juist er waard Oege 8e. Maar in de laatste maas voel hij van de motor en dat kost hem een paar plekjes. Een maas door het 20 minuten plus 1 rondje. De lengte van het circuit is ongeveer 2 kilometer. En per ronde had deze coureurs om en erbij 1 minuut en 26 seconden nodig. Het liet hem rieden dat het op laatst een conditieslag wordt. Oege de jongens met je valpartij werd een paar plekjes opschoot en Sil naar een 8e plek en een 11e plek. Totaal op het 10e plek in het klassement eindigen. Ik heb 25 jaar baansport erin, Gersbaan. En nou ja, op een gegeven moment, in 5 dagen ben ik eigenlijk, ik heb wel zeggen, door de eerste Nederlander een beetje begonnen met supermotorrijden. We toen de tijd in België weer een hele grote wedstrijd en in Duitsland ik vrij grote wedstrijden. Dat deed ik dan aan mij. Nou, hoger op in het klassement, denk ik haast net geen. 8e is wel een beetje het plek wat ik rijden kan. Het hek kan los. En kaleerbootje van de start. Het is de nationaalklasse die correct onder de Euroklasse valt. Hierin riet Michiel Nieuwland uit Rieën met nummer 290. En ik Richard Faber uit Sint-Jabek met 200 centje. Michiel pakt voordadelijks de leiding voor de nummer 1 in het klassement, de Belg Nicolas Desailly. Maar ik hield dat een wedstrijd 20 minuten plus 1 rondje wordt. Het is de Belg die zijn klasse toont op deze meetellende wedstrijd van het IPNK. Hij is Michiel Nieuwland definitief kwijt. In het restant van de wedstrijd kan de coureur uit Rieën zonder zwierigheden zijn tweede stek vasthouden. En dat geldt ook voor het algemene klassement. En zo is de kans groot dat Nieuwland takkenbier promoveert naar de Euroklasse. Ik heb het wel verwacht op zich, maar je wil altijd in worden. Je hebt hier nu juist er allemaal gezien. Ja, juist heb ik maand gewoon. Nou, dat ging goed. Tweede plek. Ik de hele tijd volhouden. De eerste man die gaat gewoon hudderen.
Van de motorsport gaan we naar de autosport. Het 16-jarige Fries talent Marcel Kleefstra uit Oensjerk maakt dit seizoen zijn debuut op de verskate racecircuits in Uslaan. De jonge autocoureur had in zijn eerste jaar al een aantal prijzen pakt. En wij werden benijd wat de sportieve ambities binnen van het racetalent en zochten hem op in Assen. Het race is natuurlijk een grens opzoeken, want je wilt het maximale eruit halen. Deze auto lukt dat prima. Het begon al een keer 9 juli tijdens een vakantie. Gewoon voor de lol een keer karten. En vanaf dat moment had Marcel Kleefstra uit Oensjerk het racevirus te pakken. We zochten de 16-jarige Fries op het TT-circuit van Assen, net er met zijn Toyota Aygo de snelheidsgrenzen opziekert. Aan het motorvermogen heb je niks. Je moet echt het op het sturen en de afstelling van de auto zelf winnen. In 2010 en 2011 werd Marcel Kleefstra Nederlands kampioen in de kartsport. In november maakt het de oerstap naar de autosport. De jonge Fries had zijn racelicentie en liet vottendagelijks van hem jaren toch 2 oefeningen op zijn namen te schreeuwen. Deze overstap bevalt me echt super. Ja, echt hartstikke goed. Alleen het is wel natuurlijk een grote omschakeling, want de kart is iets heel anders dan een Toyota Aygo. Marcel Kleefstra strijdt mij om de PTC Cup, een instapklasse voor jonge coureurs. De wedrijden in een Peugeot 108, een Citroën C1 en een Toyota Aygo. De laatste van die treien riet de Fries. De auto had een vermogen van 74 pk en had op het circuit een topsnelheid van 164 km in het uur. Het mooiste zou zijn als ik met 30 auto's op de baan reed. Dat je gewoon dat er één grote concurrentie is. Die tijden kunnen me eigenlijk niet zoveel schelen. Ja, natuurlijk, het is handig voor in de kwalificatie zelf. Maar ja, het liefst heb ik natuurlijk het wedstrijdgevoel op de baan. Om fysiek goed te wezen docht de Oensjerker aan basketbal. Het aantal trainingen efter het stuur, dat varieert. De autosport is een dure sport. Kleefstra is afhankelijk van sponsoren. Zelf zal ik het nooit gaan kunnen financieren, ben ik bang. Maar als je goede contacten hebt zeg maar, in de omgeving en als je genoeg sponsors hebt, dan is het betaalbaar. Maar het draait net alleen nog maar om geld. Hij krijgt er een soort help van zijn familie. Zijn broerke zorgt voor een glimmende auto en hij zocht van de kant kritisch mij. De 26-1. Ja, hij geeft wel tips van bijvoorbeeld hij staat langs de baan en er is een kwalificatie. Dan zegt hij van kom op, van steentje wisselen. Dus dat degene achter jou voor jou moet gaan rijden. Zodat je zijn lijn over kan pakken, omdat hij toevallig sneller is of zo. Kijk, sommige mensen hebben dan een oortje in en dan praten ze via de walkie-talkie van de zijkant van de baan. Maar ja, dat hebben wij niet en daar ondersteunt hij mij dan in. En wat gaat er dan door je heen op het moment dat jij je concurrent nog voor jou ziet rijden? Ja, ik weet niet hoe je het moet noemen, een soort van agressie. Ik heb geen idee, maar het is... je wil er gewoon naartoe rijden, zo simpel is het. En daar ga je alles mee doen. Werd het raceavontuur van Marcel Kleefstra eindigt, daar dwat er nog geen uitspraken over te dwaan. Een doel, dat had er wel. Hoe 1 of 2 jaar hoopt er in een rappere klasse uit te komen. Welke klasse? De WTCC toch wel. Ja, wereldkampioenschap touringcars. Als je me vergelijkt met Nick de Vries en Bijtske Visser, die ook uit Friesland komen, dan ik vind het geweldig wat ze doen, maar ja, ik moet nog ontdekt worden, zeg maar, zo. Achterband lek. En dit weer de sport van maandag 10 juni. Na je weekend dan ben we er weer en vanzelfs ik alle dagen sport in uw Nijs-programma's en op internet. En nou dadelijk is er het Nijs in Joert. Een heel mooi joent aanwezig. Doeg!